Hey, doen daar, jongen. Dag Martijn. Goedemorgen. Fijn dat je opneemt, jongen. Ben je druk bezig? Jazeker, lekker bezig, lekker bezig. Ja, kun je even naar het stadion komen? Want we hebben toch wel iets top bedacht voor jouw bewezen diensten. Oh, waarom? We hebben toch een nieuwe creatieve oplossing voor jou. Dus kom snel naar het stadion, want we gaan jou belonen, jongen. Nou, ik kom gelijk even jouw kant op. Voor het stadion, dankjewel. Tot zo, Martijn. Tot zo. Hoi. Salam. Hey Martijn, fijn dat je Doe er bent, daar, jongen. Goedemorgen. Wat een dikke, mooi cadeautje, jongen. Ja, Jeroen van Breesam Heftruck. Ja, die gaat het zo meteen overhandigen, jongen. Dus ik wens jou veel plezier mee. Dankjewel, Dunga. Ja. Dat is betere werk, hè? Nou Jeroen, ook van Breesam Heftruck. We mogen elkaar alleen maar zo een hand geven, want anders had ik je geknuffeld. Je kan me niet blij maken als met zoiets en ik hoop dat hij ons net zo lang trouw gaat zijn als die anderen. In ieder geval Breesam Heftruck, bedankt. Nou Alex van Breesam Heftruck. Na 11 jaar trouwe dienst, omgeroden voor iets moois, hartelijk dank daarvoor. Op een kleine schoonheidsfout na heeft hij ons nooit in de steek gelaten. En ik hoop dat we wel over de volgende kunnen zeggen, maar daar ga ik wel vanuit. Ja, ik denk dat hij net zo lang mee zal gaan. En ik hoop dat dat dan mijn pensioengerechtigde leeftijd gaat bereiken natuurlijk. Hmm. Maar deze heeft natuurlijk zijn dienst bewezen. Maar jullie hebben hem niet schadevrij gehouden, dus met de veiling gaat hij waarschijnlijk minder opbrengen. Dus we moeten hem eerst in orde maken. En dan hoop ik dat jullie hem heel erg gaan promoten, zodat hij veel op gaat brengen voor het goede doel. En ik hoop dat jullie handtekeningen op laten zetten door de spelers. Ja, dat moet de regelen zijn. Ja, nou, daar ga ik ervan uit. Als jij een keer met de Heftruck naar Zundert komt, dan zorgen wij dat de Heftruck erop komen. Zundert, ze spelen toch hier zo in stadion? Hij is trainen in Zundert, maat. Oké, goed zo. Dan gaan we dat regelen. Goed.